Het is een klein schildje dat op de pin van een gesp zit. Dus als je een gesp voorstelt, bijvoorbeeld van je riem, en je hebt die pin, dan zat daar vroeger vaak een versiering op. En dat is dit dingetje. Dus het is niet de gesp zelf, maar een versiering van de gesp. De vindst van de Sande-Eeuwske riemgesp is al meer dan een jaar dien. Maar net jeder breed bekend maken. Filmje kennen we het ding echt nog net. We moeten dwaan bij een foto van de onwinst die nog geen 1,6 bij 1,2 centimeter meert. En bot liep het op de fibula, die in de jaren 50 uit de groen bij Wienaam is. Nou, een van de topstikken van het Fries Museum. Het verhaal van Wijnaldum wordt hier eigenlijk meer door verteld, of eigenlijk door uitgebreid. Waardoor we niet alleen kijken naar die mantelspeld, die natuurlijk heel mooi en heel bijzonder is, maar ook naar de rest van het verhaal van zo'n terp. Wie wonen daar, wie leven daar, hoe ziet dat eruit, wat voor spullen heeft men. En nou ja, daar dus weer een mooie aanvulling op. Het is nog in behandeling, moet nog worden schoongemaakt en wordt nog verder onderzocht. Maar hopelijk volgend jaar is het dan ook echt te zien. Het museum is dwaande de riemgesp nou in de collectie te krijgen. En dan zal de takken hier een plakje krijgen in een grote nieuwe tentoonstelling over goudvindsten in het terpengebied.